bakken geverfd. Voor de nieuwe plantjes weer te planten in het voorjaar. Dus hier zijn altijd heel actief. Dus, maar hebben we elkaar al eens ontmoet? Nee. Nee? Nee. Want wij hebben precies op deze plek, want Rudy zei het net al, wij hebben hier wel eens gestaan. Ja. En toen hebben we het ook gehad over de kantine van de voetbalclub. Ja. Want dat is de voetbalclub, hè? Ja, dat is de voetbalclub. Ja. Dat die ook gebruikt mag weren als een soort van ouderenopvang. Ja. Ik heb Hallo, Tamara Velder. Tamara Velder. Dag meneer. Ja, precies. Ik heb wat hangwezen. Oh, wat heb je gedaan? Ja. Wat is het? We hebben daar bek geverfd. Oh. 2 keer geverfd. Ze zijn allemaal voor heel goed hang geweest. Ja. En je hebt mij... Ja, ik heb ook geverfd. Hi. Mogen we even meelopen? Jazeker, dat mag. Ja. En wat is, dit zien dus de verven, dit zien de schilders? Dit zijn de schilders. En wat is ook taak? Ik ben activiteitenbegeleidster. Oh. Dus, ja. En we zitten hier ook, ik zit hier 2 keer de week hier in Meer en 1 keer 's maandags in Mechelen. Dat is ook in harmonie. Dat is Mechelen, pas een week of 3, 4 is dat bezig. Dus je ziet eigenlijk helemaal niet van Meer? Ik ben van Rijmerstok. Van Rijmerstok. En jij? Meergrote. Ja, maar je bent toch van de IJzer, van Groenveld, verkeer, hier in de Meer. Die zijn hier heel veel. Dus het is helemaal niet alleen maar van de dorp? Nee, zeker niet. Nee, dat is in harmonie. Het is meer in de omgeving, dus Heuveland, Mergeland. Dat is het busje, in harmonie. In harmonie, ja. Ja. Ik herken het. Oh, wat een... Jazeker, die weten meteen... Dat is nog eens een warm welkom. Ja. Nee, maar dat van die harmonie... Ja. Dat ken je nog. Dat ken ik nog, ja. Dat is ook al langer, dus... Maar toen... Ja. Oh, die uitzending heb je toen ook gezien. Nee, kijk. Ja, zo zie je elkaar. Wat zie je? Ja, nee, maar... Goeiedag. We kwamen van die kant afgereden en Rudy zei het me al en toen viel bij mij het kwartje nog steeds niet. Ja. Maar de vorige keer dat we hier stonden, dat was volgens mij ook in de winter, hè? Nee, dat was net in de zomer. We waren juli, we waren voor hier. Toen wordt het wel druilerig weer, want toen was hier niet veel te beleven. Nee, we hadden de school ook toe. Toen was de school toe. Ja. En toen zocht dit op de een of andere manier, hebben ze hier wat aan gedaan? Hebben ze dit opgeknapt? De zon schijnt goed vandaag. Oh, ja, dus, hoe lang is het geleden? 2 jaar? 2,5 misschien wel? 17 en 16. Dat is in het, toen zien we daarna nog bij elkaar geweest met de Alzheimer. De Alzheimer-uitzending. Ja. Wat ook weer veel raakvlakken heeft met oogwerk. Ja. Nou, inmiddels hebben we weer Tamara bijvoorbeeld in dienst. We zien echt aan het groeien en hebben uitbreiding in dagen. Alle dagen dagbesteding. Tweede locatie in Mechelen sinds februari. Alle dagen thuisbegeleiding. Dus het groeit. Het groeit. Mogen we even binnenkijken? Ja, zeker. Want daar hebben ze toen wel gezag. Toen waren we inderdaad, ik weet niet of we toen al hier binnen zo. Nee. Of speelde dat toen? We gingen wel niet komen. We gingen wel niet komen. Ja. Nou ja, dat is toch wat toevallig, hè, John? Ja. Goedemiddag. Ja, zeker. Daar zijn ja. weer. Staafmixer. Ja. Wat een leuke plek. Hallo. Dit is van het voetbal, hè? Ja, het zijn drie kleins. Die is de grote en 2 kleine. Die zijn een stuk of 3 dorpen moet jij met voetballen. Hè? En dit hier, we zitten nu naar Friedensee, van zo'n uur. De rest van de week zit verder een uur in de school. Dat van ruimte. En 's maandags in Mechelen. Dat is ook in de school. Want er staat hier voor, staat BMR. Staat dat voor 3 dorpen? Ja. Banholt, Meer En Rijmerstok. Ja. Dus die zien met voetballen die samen gegaan? Ja, dat ging niet meer op die klingerdorpen. Dat ging niet meer. Ja. Ja. Bestaat. Dat is voor het geluid. Ja, nee, dat je... Deze doet het hier. Dat left niet meer. Hé, maar... Hoeveel mensen komen hier nou vandaag bijeen? 10 tot 12 mensen. 10 tot 12 mensen.
En de zei ze net van, we zien gegroeid. We hebben een tweede vestiging in Mechelen. In de school, kindcentrum Witheim, zit voor nu op maandag. Ja. We zitten hier op vrijdag, BMR, behandel met respect. Hè. Oh, ik dacht... Oh, dus dat mes snijdt aan twee kanten qua afkorting. En we zitten op school dinsdag, woensdag, donderdag. In combinatie met de kinderen. En de vorige keer dat we elkaar ontmoet hebben, toen was ze op pad met mensen die... Oh, het wandelen. Ja, maar ook mensen die qua geheugen al dan niet beginnen dementerend. Dat is vandaag niet aan de orde. Dit zien ouderen of ook een mengeling van mensen met heel veel mogelijkheden nog en die verhelpen om gewoon een leuke dag door te brengen. En we zien vooral door in het baken dat het niet mis kunt gewoon. Ontzorging van mantelzorgers, dus ja, echt meer een opvang, zodat de mantelzorger even opgelucht met andere dingen bezig kan zien. Dat is een heel nobel streven, Gewoon even de deur. maar hoe werkt dat financieel dan? Dat kent van hoe een arrangement WMO. Beroepsbegeleiding, dus de WMO, gemeente faciliteert dit. En we krijgen een tarief, omdat we een contract hebben met de gemeente. En mensen betalen eigen bijdrage. Of als er al meer begeleiding nodig is het een wet langdurige zorg. Mogen we binnenkijken? Ja, met een persoonsgebonden budget. Een aantal mensen die niet in beeld. Wat zijn ze nog? Welke zijn wat? Die niet in beeld mogen. Niet in de keuken filmen. Niet in de keuken. Wij mogen we niet filmen. Oké, maar voor de rest zijn mensen die hier zitten wel? Ik zal even die meneer nog volgen. We mogen door. Had ik dan behandeld met respect, hè, BMR? Ja. Dus, Ja, natuurlijk. hallo! Ja. Die ken ik ook! Oh, dat is leuk. Heb je Willem-Alexander ook gezien en mij? Ja. Heeft u de koning ontmoet? Ja, en kusjes gegeven. Nou, dit is een feest van de herkenning. Ja, Hoe lang is het geleden dat we bij u voor de deur zaten? Ik heb hier, kom nou, alleen nou, dan kijken. U heeft toch niet de foto bij u, hoor? Ik maak van u een foto, al is die nog zo klein. Ik kijk u met genoegen, vindt u dat nu niet fijn? Ik maak van u een foto van u. Kijk eens hier, Rudolf. Nou ja, Kijk zeg. eens. Oh, wat... En dan heb ik een foto gemaakt van Willem-Alexander en een kusje gegeven. Ja, ja. En als u nou zou moeten kiezen tussen Willem-Alexander en tussen ons, voor wie kiest u dan? Of is dat Nou, dat is niet te geloven. Nou, hè? Ik weet... Oh, dat is... Dan zing ik een klein vogelijn op groene dag. Wat zingt een lustig lied. We hebben in ons hemels oog zo'n aardig huisje niet. O zeg, ons aardig beest, wie of uw meester is geweest. O zeg, ons aardig beest, wie of uw meester is geweest. Maar u moet het allemaal horen, want ik heb al mijn kinderen bij het onderwijs. En daar ben ik trots op. En wij zijn ook trots op u. Ja. Want u heeft toch maar... Want we hebben toen bij u... Hebben wij ook nog... Weet u nog? Ja, dat u, laat maar zien aan hun. Wij hebben toen een lekker hapje... Hebben wij toen lumpia's van u gekregen. Hoe is het met uw vriendin? Oh, die is eigenlijk altijd trouw bij mij, hoor. Ja? Maar ja, ik bedoel, maar ik doe het zelf nou. Nou kan ik het ook hardlopen. Dus het gaat goed met u? Het geeft. Het geeft. Dit is toch niet te geloven? Ja, en ze doen wel, oh nou, kijk eens aan. Allee. Maar toeval bestaat niet. Dus Kijk dan. U heeft de foto nog altijd trouw bij. Rudy, daar was jij niet bij, daar was Frank niet bij. Nee.
Ik was er wel bij, dus ik kan Ja. me dat nog heel goed herinneren. En mijn kinderen ook, want ze zijn allemaal bij het onderwijs. Ja, Ja. staan voor de klas. En daar mag ik wel trots zijn. Al is er 2 in Aruba, die komt over 2 weken weer met vakantie. En dan ben ik blij. Mam, ik kom even naar jou. Woont u nog steeds op dezelfde plek? Ja, natuurlijk. Ja? Pap heeft dat toen wij nog leefden, heb ik nog 3 huizen gehad. Ja, wat denk jij? Niet zomaar gratis. Nee, oh. Wat ziet u er goed uit? Ja, dankjewel. Is het gezellig? Ik vind het heel Ja? leuk. Heel Tamara? gezellig. Wat, u woont in? Oostmaarland, naast de kerk. Naast ja. En dan zing ik daar, ik doe allemaal wat ik kan. Want ik heb die 7 sacramenten opgeborduurd. En dat is voor de carnaval, niet voor carnaval, maar met proces doe ik dat allemaal. Volgens mij is de vorige keer heeft u ook gezongen, dat weet ik nog wel. Oh ja. Ja. Wat kan ik het soms? Vertel eens. Wat u toen gezongen heeft, dat weet ik niet meer. Nee. Vogelijn op groene dag, wat zingt lustig niet. Zingt- We hebben zingt ze normaal gesproken ons allemaal? hemels- Ja? Ja, de hele dag door. Ze maakt Altijd- altijd een altijd vrolijke vrolijk. sfeer. Ja, altijd Ja. vrolijk en Ja. altijd aan het zingen. Dus ja. O zeg, ons aardig beest. Met een tweede stem. Oh, uw meester is geweest. Maar sorry dat ik maar zeggen, alle kinderen zijn bij het onderwijs. En allemaal verpleegkundigen en zo. En daar mag ik trots zijn. Ik doe mijn best dat ze ook wat worden. En daar ben ik wel trots op. Tamara, wat staat er op het menu trouwens? Vandaag staat er op het menu zoete aardappelsoep Zoete aardappelsoep. naar het recept van meneer Dooyen. En meneer Dooyen zit aan die tafel. En hij heeft ook alles vandaag in huis gehaald en noem maar op. En dat is zoete aardappelsoep. En dat is het. Dat is de lunch. Nou, met een broodje gezond na. Dus we hebben dan gevulde soepen en dan altijd nog iets. En vandaag een broodje gezond erbij. Dus ik merk wel dat er is zeker inbreng van de mensen die hier samenkomen. Absoluut. Zeker, ja. Hè? Qua muziek, qua eten. En dan maken ze het ook zelf. Nou, ze halen het in ieder geval goed mee. Dus ze doen meestal ook met snijden, dus de groenten snijden en alles een beetje voorbereiden. En nu hebben ze ook in de keuken samen geholpen. Dus het wordt echt een beetje samen bereid en dan dadelijk samen gegeten. Dus ja. Leuk werk is. Heerlijk. Ja.